Ja, de Bergsma. Ja, we staan voor een nieuw seizoen. Een heel wichtig seizoen. Olympische Spelen zitten erin. Sochi. Hoe is het? Best om hard beter als Sven? Beter als Sven? Ja, weet ik net. Dat mag straks blijken. Dus ik weet net wat Sven had die in deze simmer. En wat de rest had die in weet ik net. Dus dat blijkt al straks. Die ene zeven bij die zelf uit. Ja, ik heb gewoon een heel goede simmer draait. Ik krijg 4 weken op trainingskamp best. En ja, daar ben ik echt fit bijkwam. En ja, ik sta er wel goed voor. Dus ja, ik ben heel benieuwd hoe het zal komen. Het gevoel dat is prima. We hebben hele beste kampen gehad. We hebben alleen nog eentje inslag. Ingmar Berger heeft zijn enkelbrutsen. Maar het herstel je het poer best. En ja, we hebben Joert krijgt de eerste ijstraining gehad. En ja, van het rijden zelfs. De kist heel goed lieke hutrieders van hier. Langzaam ben je net rijden.